Dat onze keuze uiteindelijk op Hans Jouta is gevallen, is omdat hij in onze ogen ook echt de beste man is voor deze klus. En ik kan jullie alvast verklappen, hij heeft opnieuw fantastisch werk geleverd. Afgelopen weekend is in Amsterdam het beeld van Johan Cruijff gepresenteerd. De reacties binnen louter positief op het beeld. Dat maken is toch kunstenaar Hans Jouta van Verwert. Nou, ik ga natuurlijk het internet wel wat in de gaten houden. En volgens mij valt het wel goed. Dus de reacties die ik altijd gezien heb, ben positief. Ja, de hele school ben ik gewoon geweest. En dan ben je eigenlijk heel tijd wel benieuwd van, ja, hoe vinden mensen dit aanstaan? En ik hier wel in de gaten het beeld van Johan Cruijff, daar vindt aanstaan iedereen wat van. Ja, dat maakt het wel spannend, zolang je ermee aan de gang bent, hoe het aanstaan uitpakt. Jouta vindt het een eer om te werken aan zulke beelden. En zo gocht er binnenkwart ondergang met een oorbeeld van een oud Ajaxiet. Nou, ik ben al ik zal naast met Piet Keizer beginnen. Dat is echt uit die 21 van Ajax. En dat wordt een borstbeeld. Dus dat vind ik wel heel mooi. Er is nog net echt een deadline vaststeld, maar dat zal zeker nog wel een jaar door. Het werken aan het beeld van de beste Nederlandse voetballer eer, noemen Fitjen Johan Cruijff, zal Jouta nog lang heugen. Je begint dan met ontwerpen en foto's erbij pakken en al je beelden bezien van Cruijff ben gelukkig heel soort bewegende beelden ik op YouTube wil te vinden en dikke boeken van hem maken. En dan uiteindelijk schaalmodellen maken en stickers voor jou een schaalmodel maken en uiteindelijk daarmee maar Ajax en de familie daar een pose uitkomen en dat is dan het beeld worden. Tijdens het maken van het beeld is het erg belangrijk om goed te zien naar de lietse details. Nou, vooral dat het er een heel soort mensen gezongen wordt. En dus en de mensen zijn ook wel kritisch natuurlijk. Dus je wil dat het op een goede manier bezongen wordt. Dus qua houding, maar ook qua shirt en alles. De breedte van de baan bijvoorbeeld van het shirt, dat alles wordt in de gaten houden. En het komt wel correct. Jouta zucht waarom op een geslaagd project. Ja, ik beschouw dat al wel als heel bijzonder. En dat, ik zit hier boven in Friesland, in de Sedikon. En dat je uiteindelijk in de omgeving van Arena bij Amsterdam een beeld van Johan Cruijff zetten. Ja, dat is natuurlijk heel bijzonder. Zo bezoek het wel. En mijn naaste herinneringen vanuit de kleuterschool ben ik al van Cruijff. En dat was in de tijd van de jaren 20. En dan kreeg je dat toch als band al mee. En eigenlijk is een persoon als Cruijff een soort retreat in mijn leven best wel best. En het standbeeld, dat is gewoon iets voor altijd. Hè. Als je er langs loopt, dan zie je Johan Cruijff staan. Geweldig, een hele grote eer en emotioneel. Echt heel erg bedankt, want dit is echt een liefdevol gebaar van de Ajax-fans naar mijn vader toe. En als zoon ben ik er super trots op en echt super bedankt.